Didam is booming. En om dit dorp met 16.000 inwoners beter op de kaart te zetten, doen ze hier aan een flink potje city marketing. Een aantal bewoners van dit zwoele dorp heeft daarom het evenement 100% Didam opgezet. Leuk! Big City. Big City. Big, big city. You're so pretty. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat ik me afvraag, wat is nou eigenlijk zo leuk aan Didam? Ja, alles. Maar voor mensen die Didam niet kennen is alles natuurlijk wel een heel ruim begrip. Kunt u misschien iets meer toelichting geven? Ja, je ziet dus via markt, kermis, schuttenfeest, carnaval, alles is hier aanwezig. Kunt u mij vertellen wat er leuk is aan Didam? Leuk vind ik aan Didam, ik kom nooit in Didam. Alleen vandaag kom ik in Didam. Die markt zonder meer al. En die markthal, dat is natuurlijk... trefpunt, hè? Want, hier gebeurt van alles. Er is ontzettend veel te zien hier. Het is leuk om te fietsen hier. Jullie zijn heel erg bezig om die dam op de kaart te zetten. Wat voor soort activiteiten organiseren jullie nou allemaal? Nou, ik doe alleen activiteiten met de bloemen. Oké, leuk. Dus. Elke plaats heeft wel iets bijzonders, maar die dam, dat komt ook vanuit het vroeger het verleden, wat je dus mee hebt gemaakt. En dat blijft doorgaan. En ik heb ook het idee dat heel veel mensen uit die blijven ook hier. U heeft ook een microfoon, zie ik. Ja, we zijn collega's, denk ik. Dus kunnen we elkaar interviewen? Nou, jij begint met de eerste vraag. Nee, is niet handig zo, denk ik. Ik vind het wel leuk, Ruben. Het is geweldig hier. Ja? Ja, prachtig feest. Een groot evenement wat klein begonnen is, maar als je ziet wat er allemaal voor elkaar gekregen is en nog vanmiddag... Dan is het gewoon geweldig. En we gaan weer verder kijken naar de andere plekjes. Big City. Big City. Big, big city. You are so pretty. Hallo. Wat is hier allemaal aan de hand? We hebben een poging gedaan tot de hoogste broodtoren ter wereld. Een poging gedaan of is die ook gelukt? Nee, hij is wat dat betreft de wereld niet gelukt, maar we hebben wel de hoogste broodtoren van Nederland. Dat is gelukt. Maar Guinness Book of Records zit er dit keer niet in? Nee, volgende keer. Wat een teleurstelling. Om hoge toppen te bereiken moet je ook door dalen. Ja, toch jammer van die toren, maar het ziet er lekker uit. Ja, proef dadelijk maar een lekkere sandwich. We zijn begonnen en we hebben geoefend tot een 70 centimeter en toen ging dat helemaal goed. Alleen nu ben je meer, dat was toch een heel kritiek punt. Ben je teleurgesteld? Natuurlijk, maar dat maakt niet uit. Ja, dat is heel jammer, want het was een wereldrecord worden. Ja, maar dat is niet echt gelukt. Nee, het schijnt te veel vocht bijgekomen te zijn. Wat vind je er nou van? Ja, fantastisch. Maar jammer dat het mislukt is. Fantastisch, maar toch jammer. Ja, jammer dat het nou mislukt is. Ja, dat is zeker jammer. En hoe kan dat? Gewicht. Dat is het? Ja, gaat op een gegeven moment van onderuit inzakken. Oké, okay. En met u was gesandwiched? Nee, u wel? Nee, ook niet. Helaas. En u gaat ze lekker opeten, zie ik. Ik ga ze even ronddelen. Oh, ja. Wat ontzettend lief van u. Ja. Bent u wel eens gesandwiched? Nou, volgens mij niet. Ik weet niet hoe het voelt, maar wie weet. Ja, hij zou 3,6 meter worden, maar ze zijn niet verder gekomen dan de meter. Oh, dat is jammer. Jammer. Dat is intens verdrietig, joh. Die mensen, ziel en zaligheid erin, 100% die dan. Ja, kan niks aan doen, hè? Nee, dat is waar. Hey, ben jij wel eens gesandwiched? Zeg je? Big City. Big City. Big, big city. You are so pretty. Hallo, heeft u alles nog onder controle? Ja hoor, ja. En met de toeloop en alle drukte? Ja, ook wel, ja. Geen rellen? Wat zeg u? Geen rellen? Nee, ja, heel veel problemen met mensen, hè, die helemaal geen respect ervoor hebben en zo. Hè. En als je stopteken geeft, ze rijden gewoon door. Meent u dat nou? Ja, echt. We hebben de politie al gebeld en de politie komt erbij vandaag. Hoor. Nou, ik heb heel veel mensen gesproken en ik had juist de indruk dat die dam zo gastvrij is en zo gezellig. Met een bronfiets en zo. Nee, hij geeft een stopteken daar die erin staat. Ik geef een stopteken en ze rijden gewoon door. Verdrietig dit. Traantje wegpinken. Ja, het is geen 100% die dam meer. Het is een beetje 80, hè? Wat zullen we ervan maken? 85. Ah, dat is nog wel heel positief. Dan gaan we naar min 40. Min 40. Bent u wel eens gesandwiched? Nou, als je het zo vraagt, dan willen wij dat graag doen samen met de kampioensbakken. Leuk, ja. Dankjewel. Doe de camera maar uit, dan kunnen we beginnen. Paul Berends hebben we 100% Didam! Yay!
Superleuk hier!